Wat moet een moeder nou doen voordat zo'n moeder als deze in bedrijf kan? Nou, ten eerste, als die aankomt, doet hij de deuren open. Vervolgens kijken we hoe de wind staat, uit welke hoek de wind komt. Want dat is belangrijk, omdat de wieken die moeten op de wind komen te staan voor een optimale windvang en trekkracht. Vervolgens gaan we de wieken, het gevlucht noemen wij dat, goed op de wind zetten door de molen te kruien. Hier hing het riezel, dat is vet, dat komt in de onderbuik van de waren. En dat gebruiken wij voor het smarren van de as. De as die ligt boven in de molen, die weegt 6 ton. Die hing bovenin en die draait in 2 natuursteen elementen en daar draait alles in en dat smarren wij met bargerriezel. Wij hebben boven deze molen, dat is een voeghouten kruiwerk, dat is hout op hout en daar gebruiken wij riezel daartussen met grafiet. En de grafiet die bloot op licht oer en de grafiet die hudt het uit en het wordt verklaard in een spiegel. Dat is oud-Hollands hekwerk, ja, daar kunnen we zeilen op spannen. En die andere wieken, de 2 grote houten wieken, als je daarnaar kijkt, dat zijn zogenaamde ten haven kleppen. En dat zijn zelfregulerende kleppen die open gaan wanneer de molen te hard gaat draaien. En door dat open gaan remt de molen af. En dat is een heel ingenieus systeem, want als de wind weer wat afneemt, dan gaan de wieken langzamer draaien. De orenwieken die gaan zeilen. Vroeger moest die zeilen altijd taand worden, dan moet het bepaald spullen. Maar dat nog sinds werk? Tegenwoordig hoeft dat niet meer, maar ook daar verschillen de meningen over. En daar zijn nog wel eens wat disputen over, hoor. En wij kunnen in een keldertje het tarwe, wat we op het ogenblik malen, storten. En dan wordt het door de elevator omhoog gehaald naar het kaar, zoals dat heet, helemaal bovenin, boven de molenstenen. En van daaruit wordt het de molenstenen ingevoerd en tot meel gemalen. Als het bijvoorbeeld echt te hard gaat waaien in één keer, dan hebben wij daar in onze opleiding voor geleerd dat we de zeilen binnen een minuut af kunnen halen per zeil. Dat is ook een verplichting. Vervolgens is een molenaar geacht ongeveer 10 minuten van tevoren het weer te kunnen bekijken. Zodat hij maatregelen kan nemen. Een ruimende of een krimpende wind kan heel verrassend toeslaan, waardoor je ineens de wind van achteren hebt. Dan heb je hem binnen 5 minuten in de fik, zoals dat heet. En dat staat heel slordig.